We gaan vandaag met u de 500 sedan door. Een jong gebruikte uit 2023 sedan. Vlaggenschip onder de sedans binnen onze Linse groep. En een detail, je kunt eigenlijk aan de mast al zien of het schip rijkelijk uitgerust is met opties. De mast zie je aan de antennes, en hoe voller de mast, hoe meer opties hij heeft. Remco, wat zien we allemaal? Nou, we beginnen helemaal beneden. Dit spreekt voor zich, denk ik, hè? De scheepstoeter. Dan hebben we de Glomax antenne, de radar antenne. Daar zit nog een camera op. Wat doet zo'n Glomax antenne? Ja, als je televisie wil kijken, hè? Okay. De digitale en analoge ontvangst, voor zover analoog nog in de lucht is. Ja. GPS-antenne, autopiloot, marifoonantenne, er zit een camera op, augmented reality. Dus al met al zeer ruikelijk uitgerust. Welkom aan boord. We staan hier in de Kuip, 500 sedan. En we zien het al, het aantal afstandsbedieningen. Hoe groter, hoe meer afstandsbedieningen, hoe meer opties, hoe meer functies je kunt bedienen. Eens even kijken, deze moet ik hebben. Deze is namelijk voor de automatisch te openen cockpit. Met één druk op de knop kunnen wij deze open kuip ook volledig openzetten. Zoals het ware een cabrio. Ik zit dan volledig buiten. We hebben prachtig weer vandaag, dus dat laten we maar even zien. Rennie, maak jij de ritsluiting even los? Ja, ik zie al hoe de rollen verdeeld zijn. Ja. Deze boot 2023 heeft pas 400 vaaruren. Dus wat dat aangaat, zeer weinig. Uitermate geschikt voor lange tochten te maken. Afstandsbedieningen, mast, waar je ook kunt zien of het schip rijkelijk is uitgerust, zijn de instrumenten op de stuurstand. Rennie, zou jij alvast naar de stuurstand kunnen gaan? Dan mag jij daar alvast jou in verdiepen. Ik neem wel alvast deze afstandsbediening mee, want die heb ik dadelijk ook nodig. Oké. Denk ik. Rennie, heb je de instrumentenpaneel al gevonden? Ja hoor. Leg jij de mensen dan de complete boot verder uit. Ik ga hier lekker in de kuip zitten. Mooi open zonnetje, wijntje erbij. Dus veel plezier hè. Nou, de rolverdeling is overduidelijk. Iets met werkpaden en luxepaden. Dit schip is uitgerust met zeer veel opties. We hebben natuurlijk geprobeerd om het dashboard wel zo clean mogelijk te houden. Twee 16-inch Axiom Pro plotters of twee Axiom touchscreen plotters. Voor alle informatie tijdens het varen. Dan hebben we hier aan de linkerzijde hebben we natuurlijk de bediening voor de ruitenwissers. Inclusief de verschillende intervalstanden en de wasfunctie voor de ramen te wassen. Ons eigen X6 paneel. Dit paneel bedient eigenlijk, of het heeft alle knoppen voor tijdens het varen. Dus de scheepstoren, de navigatieverlichting en meer van dat soort knopjes die tijdens het varen noodzakelijk zijn. Daarnaast hebben we de boegschroef, de boeg- en hekschroef natuurlijk. Dit schip is uitgerust met een proportionele Lipcon boeg- en hekschroef. Het voordeel is dat het op 400 volt draait en eigenlijk eindeloos gebruikt kan worden, zolang u diesel in de tank heeft natuurlijk. En daarnaast natuurlijk, dit schip heeft twee Mercury motoren en aan deze zijde nog de marifoon. Verstopt hebben wij in een la de bediening van de autopiloot, een tiller en de afstandsbediening voor de plotters te kunnen bedienen. Zeer handig, kunnen we de la wegschuiven, ontgrendeling wegnemen, zodat ook de schuifdeur hier nog makkelijk gebruikt kan worden. Ook hier weer hetzelfde X6 display, maar dit keer met andere knopjes. Het display is hetzelfde, toont eigenlijk alle inhouden van de tanks, maar ook het boordnet voltage, startnet voltage en het servicenet voltage. En dit is het
bedienknopje voor het Lipcon systeem om de generator van de hotelfunctie aan of uit te zetten. En ons omvormerpaneel waar eigenlijk alle details van de omvormer op te zien zijn. Het paneeltje aan de linkerzijde doet het nu niet, omdat het schip nog geen stroom heeft, in die zin voor de generator. Dit is het hoofdpaneel voor de airconditioning. En als ik deze knop induw, dan zal na verloop van tijd dit hoofdpaneel ook aanspringen. Maar ik denk dat Remco inmiddels gesetteld is met een glas wijn. Ik stel voor, we gaan een rondje varen. De afstandsbediening maakt het natuurlijk het leven een stuk eenvoudiger, zeker bij een schip van deze afmetingen. Hiermee bedienen we de motoren, kunnen we vooruit en achteruit inschakelen, maar ook boeg- en hekschroef. En dan kan ik op mijn gemak de touwen losgooien, terwijl ik de boot toch met de afstandsbediening onder controle heb. Veiligheidshalve altijd eventjes om de nek hangen, zodat er niks fout kan gaan. En de afstandsbediening heeft een handige vorm van een bootje, dus u weet meteen wat de boeg is en wat de achterzijde is. Cameraman, kom jij ook mee, anders dan mis je de boot. En we zijn inmiddels de haven uitgevaren. U zag, het was heel eenvoudig met de afstandsbediening. Zo kan de schipper ook in zijn eentje het schip onder controle houden en de box in of uitvaren. Zoals ik al zei, voor de rest is dit schip natuurlijk zeer goed en rijk uitgerust met twee grote kaartplotters die ook voorzien zijn van AIS. Dus ik zie van andere schepen die uitgerust zijn met AIS, zie ik natuurlijk ook de scheepsgegevens. Beroepsvaart is sowieso verplicht om dit te hebben en steeds meer pleziervaart is ook voorzien van AIS. Het voordeel daarvan is, ik kan bij onoverzichtelijke stukken eigenlijk al op de plotter zien wat er in de buurt zit en wat er aan gaat komen. En ik zou ze eventueel met de marifoon uit veiligheidsoverwegingen kunnen oproepen om te communiceren wat de bedoelingen zijn. We gaan langzaam het kanaal op. Het is zo te zien rustig, maar we genieten gewoon lekker van een heerlijk tochtje. Het schip is verder uitgerust met 4 camera's rondom. Een van de leukste daarvan is de Augmented Reality camera op de boeg of de mast. En we zien dat op 510 meter en hier komt op 350 meter van ons vandaan. Hij pikt eigenlijk de AIS signalen op en laat op mijn plotter zien waar ze ongeveer zich bevinden. En op het moment dat ik ze in beeld krijg, dan staat de naam van het schip er ook boven en de afstand en natuurlijk aan de koers. De andere camera's zijn rondom. Dus ik heb een hekcamera, een stuurboord en een bakboordcamera en natuurlijk de Augmented Reality camera. Stuurboord, bakboord, daar zien we nu wat vendors zwabberen. Normaal gesproken zijn die natuurlijk mooi naar binnen gehaald. Maar we gaan zo meteen eventjes afmeren. Ja, we hebben de boot eventjes midden op de plas stilgelegd. Dan kan ik u eventjes mooi een aantal features van deze boot uitleggen. Ik ga ook eventjes naar de voorkeur toe, dus Remco, mag ik je even onderbreken van je werkonderbreking? Ja. Hou jij de boot onder controle? Oh, is goed, geef maar de afstandsbediening. Ja? Ja, dat dacht ik al, tuurlijk. Gemak dient de mens. Hydronautica, afstandsbediening. Of Remco in dit geval. Gemak dient de mens, hè. Alsjeblieft. Rennie, succes! Ja, zoals gezegd, het schip is uitgerust met zeer veel extra features. Onder andere het geïntegreerde muggenhor of verduisteringsrollo aan deze zijde voor het schuifdak. Het schuifdak gaat natuurlijk volledig elektrisch door middel van een druk op de knop.
kunnen we het zonnetje naar binnen halen of de warmte buiten laten. En u zult dadelijk zien, op het laatste stukje trekt hij hem echt naar beneden in de rubber, dat het ook goed dicht is voor weer en wind. Nou, het is fijn weer, dus ik maak hem weer eventjes open. Handige schuifdeur direct voor de schipper om snel naar buiten te gaan met een knevelsluiting te sluiten. En aan de andere kant een identiekezelfde schuifdeur, zodat de kapitein aan beide zijdes of de bemanning aan beide zijdes makkelijk naar binnen of naar buiten kan. Keuken, rijk uitgerust met een gecombineerde magnetron oven grill, inductiekookplaat natuurlijk. En hier nog een extra klapdeeltje voor wat extra ruimte tijdens het koken of het opdienen van de borden. Loop eventjes naar de voorkajuit. Dit schip is natuurlijk ook uitgerust met een extra televisie voor de eigenaar. Een heel handig systeem, onze pop-up televisie. Zodat de eigenaar lekker comfortabel vanuit bed televisie kan kijken. En op het moment dat ze klaar zijn met televisie kijken, gaat hij net zo makkelijk weer in de kast. Een walk-in closet, handige opbergruimte om eigenlijk alle kleding en dergelijke mee te nemen tijdens langere reizen. Naast natuurlijk de reguliere opbergkasten. En aan deze zijde bevindt zich de douche. Het schip is verder uitgerust met een waterverwarming, dus we zien daar ook een handdoekradiator. En natuurlijk een handig zitje om eventjes lekker ontspannen onder de douche te gaan zitten. Een tweede badkamer voor de gasten met nog een extra toilet, gecombineerd met een douche. En hier achter het deurtje bevindt zich ook de gecombineerde wasmachine droogtrommel. Handig deurtje ook zo gemaakt zodat de deur volledig open kan en dat de wasmachine ook volledig open en dicht kan. Uiteraard achter de spiegels weer de nodige opbergruimte. Opslagplaats voor proviant en zaken die niet direct altijd nodig zijn. Loopt volledig onder de stuurstand door en dan heeft u dus alle opbergruimte optimaal benut. Remco, hou je nog vol? Jazeker. Goed zo, goed tuurlijk, zo. Ja. Hele mooie, volledig uit glas bestaande integrale deuren die volledig te openen zijn. En wat heeft natuurlijk een muggenhol daar zin als hier geen muggenhol zou zijn, maar die is er wel. En zo kunnen we dus ook aan deze zijde natuurlijk zorgen dat het ongedierte niet in het schip komt. En mocht Remco nu te lang rijken voor zijn glaasje wijn, dan kunnen we ook heel gemakkelijk de tafel eventjes laten zakken. Dat is natuurlijk niet voor luie verkopers die net wat makkelijker bij hun glas kunnen, maar er zit natuurlijk een vulmatras bij. En daarmee kunt u dus eigenlijk van de tafel en de bank een mooie loungefunctie maken. Vulmatras erop en u heeft één grote lichtweide voor u en uw bemanning. Ik heb natuurlijk ook nog een keertje uitgerust met een hydraulisch zakbaar zwembadres. Mocht u een bijboot mee willen nemen, dan is het een kwestie van één druk op de knop. Vanzelfsprekend is dit schip natuurlijk van alle gemakken voorzien en heeft hij natuurlijk een maststrijksysteem, volledig elektrisch.
motoren staan uit. We zijn weer terug in de haven bij Lindsay in Maasbracht. Heeft u nou interesse om meer te zien van dit schip? Of zou u graag een proefvaart samen met ons willen? Met een glaasje wijn met Remco te zien erbij? Kom dan naar Maasbracht en maak vandaag nog uw afspraak. Dit was het voor vandaag. Tot de volgende keer. Henny, je hebt wel een glaasje wijn verdiend nu. Dank voor je tekst en uitleg. Kom je erbij zitten? Ja, kom dan. Hey collega. Op het leven. Proost. Proost.